Dankjewel. Ik zie niet aan mijn hoofd. Alle 110. Sorry. Het eerste gedicht wat ik ga voordragen, dat is van een vriendin van Willem en mij, die eigenlijk nooit naar buiten gekomen is met de dingen die ze schrijft, dat ze al jarenlang doet. Zij is 82, 83, 84. En we hebben haar aangemoedigd een gedicht in te sturen. En haar gedicht is door de jury als hoogst beoordeeld. Vorige keer, 2 weken geleden, was ze hier. Het was een beetje een gekkenhuis in de stad met de marathon. Ze is toch gekomen. En het overweldigde er allemaal, maar ze vond het geweldig hier te zijn. Zij heeft haar eigen gedicht voorgedragen dat ik nu ga lezen. Volle maan. De nacht te licht om nacht te zijn. Waarom dan slapen? Betreed het lichte gras. Raak aan het koele blad. Gevangen in lichte helderheid, in kille helderheid. Deze nacht is dag. Een dag te donker om dag te zijn. Dus ga maar slapen. De schaduw onder het zilveren schijnsel verbergt een eigen leven en wil niet delen. Deze dag is niet voor jou. Jos Vleeskens. Dit gedicht is van Willem Mesman. En het is geïnspireerd op dit prachtige beeld. Hemelse schoonheid uit een tempel in India. Vanzelfsprekend, sprekend zonder woorden. Haar vliegenwaaier heft ze op als dreigend voor het omdringende aapje bij haar been. Met een schier achteloos gebaar haalt ze haar flinterdunne kalkstenen heupkleed weg, om haar bron van vruchtbaarheid vrij te maken. Slechts een deel van haar hemelse schoonheid verder openbarend. Ze heeft geen sieraden nodig, want haar lichaam is opgetogen naakt en ondubbelzinnig gretig. De nagels van haar laatste minnaar nog in de schouders gedrukt, is het telkens net terug van het intiemste samen zijn. Zij is een pure hindoeïstische genietster. Niet puriteins westers dus. Maar een ruime eeuw later copuleren een vrouwentaak werd zonder genot. Als vlees geworden ambivalentie tussen zondige plicht en masculine geile papenlust. Helaas is ze materieel gebonden aan een van de vele wellustige zuilen in een Lakshmana-tempel in India. Oh, had mijn christelijke kerkgebouw van weleer vol sadomasochistische beeltenissen en tafereelen, de analogie van Godfried Bomans, maar één zo'n zuil. Willem Mesman. Mieke van Wier.